Very often people ask me, what are the 10 most important Flemish songs you wrote? The very first one was called Hutje op de Heide and was recorded by Bobby Jan, at that time the number one artist in Belgium, produced by my father. One day my father showed me a song he wanted to do with Bobby Jan, and he saw at my face that I didn't like it very much. Yeah, so he wasn't too happy and he said, if you think you can do it better, do it. So I took the lyrics and wrote some new music. I finished the song with our pianist, Willie Albemore, and it became a number one for Bobby Jan. It was my first hit. Ik vraag alleen naar de hutje op de heide. Daar ben je meisje en daar ben jij. Een zalig leven zal ik je geven. Heel dicht bij mij in ons hutje. The Smile of a Child. This is a long story. It began with a recording by Claude François called Toi tu voudrais. Toi tu voudrais que je sois riche, fort et puissant, mais en même temps que je sois jeune. Then it went to England and was recorded by John Rose. It Takes a Fool Like Me, with the same lyric Eddie Gromet did it in the States. And finally it arrived in Holland with a complete different idea, The Smile of a Child, and was done by Willy Alberti. De glimlach van een kind doet je beseffen dat je leeft. De glimlach van een kind dat nog een leven voor zich heeft. Dat leven is de moeite waard. Met soms wel wat verdriet, maar met liefde, geluk en plezier in verschiet. De glimlach van een kind dat met een trein speelt of een pop. Zo'n glimlach maakt je blij, daar kan geen feest meer tegenop. Wat geeft het tot je ouder wordt? Dat maakt toch niets meer uit, want je voelt je gelukkig, al heb je geen duit. Is er een ander tussen jou en mij? Is there another one between you and me? John Terra, who sang the song, wrote the verse. Jan Thijs wrote the lyrics and I wrote the chorus. Is there another one between you and me? Usually I give some music to a lyric writer. This time it was different. Nellie Bell gave me a lyric she had written. It was called Rode Rose in the Sneeuw, Red Roses in the Snow. The construction was particular. The tempo also was totally different from other songs. It was recorded by Marva. It became a big hit. And years later, Laura Lynn, who at that time was a very talented Flemish singer, put a voice on it and made it a duet. Ik weet dat het rond kerstmis was,
De lucht was grauw, het sneeuwde zacht. Maar wij voelden niets van de kou, want jij had mij en ik had jou. We stonden voor een bloemenkraam en zagen rode rozen staan. Je koos een mooiste uit voor mij en ik hoor nog altijd hoe je zei. Rode rozen in de sneeuw, rozen rood als vuur, die vertellen jou dat ik van je hou. Rode rozen in de sneeuw, rozen rood als vuur, zeggen jou dat ik van je hou. En zonder blozen nam ik die rozen die mij beloofden wat ik geloofde. Liefde droom. We had recorded a lot of slow songs for Mava. We needed something different. So came up the idea of Umpala Papayaro. This song is now in every fiesta, every carnival day, and it's one of the most happiest songs in Belgium. I was the lucky producer of Wiltura. Together we did 50 albums. I also wrote some songs for him. Two are my favorites. I Miss You So, Ich Miss You So. This one Will performed for the funerals of King Baudouin and after that for the funerals of his wife Fabiola. Ich miss you so, ich miss you mehr and mehr. Ich sehe in meinen Träumen Kehr auf Kehr. Wie sagt mir guten Wahr, sieh ich you mehr. Ich miss you so, ich miss you mehr and mehr. The second one is called Vlaanderen Mijn Land, Description of Vlaanderen, lyrics by Mark Swedo. I'm very proud the way Will made this song a standard in Belgium. Tijd geworpen, vergeten paradijs, van duizend kleine dorpen, onder wolken van een grijs. Met ongevoels verwaard in de lucht, soms wondermooi beschilderd met een witte duivenvlucht. En nergens valt de regen, ze maalt dan ruizend neer. En nergens gaat de wind zo liefdevol, zo zacht ik in. Hij krijgt geen ruimte, want als ze op de hand zacht golvend als water is Vlaanderen een land. Angelina. Angelina was a beautiful girl, very popular among the musicians. So for her we wrote that song. Kom je maar kijken tot diep in mijn hart, Angelina. Dan zal je zien hoe je naam daar in het grond staat te lezen. Als je maar even kon kijken tot diep in mijn hart.
What je diep treft, vergeet je nooit. What hurts you, you never forget. When Will sings that song, I always see a lot of people shake their heads in approval. What hurts you, you never forget. Wat je diep treft, doet eeuwig pijn. Mag nog zo lang geleden zijn. Een kwetsend woord, een groot verdriet. Wat je diep treft, vergeet je niet. Die eerste straf die je moeder gaf, om een vlek op je zondagspak. Dit alles staat nog voor je geest. Die trouwe hond, je deelgenoot, hij werd te oud, een schot hem dood. Het is net alsof het pas gisteren is geweest. When Elvis Presley died, we were all very, very sad. So we wrote a song, recorded it the same evening, released it 2 days later, and it became a huge hit. It was covered in French by Ringo and had the same success. Goodbye, Elvis. Goodbye, goodbye, Elvis. Met jou geen vriend, je blijft alleen jouw muziek. Goodbye Elvis. Ik speelde jouw liedjes voor haar op mijn eerste gitaar. Tu resteras le roi du rock and roll dans des sillons d'or. Du fond de ta guitare les mots s'envolent et les adolescents de toi sont folles. Goodbye, goodbye Elvis. Chaque main qui se tend est celle d'un ami.